Ja, beste kijkers, verzin we onderweg, Fons en ik. Fons, net terug van vakantie, jong. Ja, zeker. Het was heel gezellig. Maar ik heb begrepen dat je al doorgewerkt hebt, dus er is niks aan de hand. TV11 draait gewoon verder. Ja, TV11 gaat sowieso altijd door. Maar wat doen we eigenlijk in Maastricht, Fons? Ja, we zitten in Maastricht een Wiek eigenlijk. Hè. Wiek is eigenlijk, wat noemen ze hier, de bewortelboeren. Hier was vroeger wortelenveld, weinig hoezen. Nu is het helemaal volgeboet. En hier woon je in de bureau van mij, Frans. En Frans, dat is wel een bijzondere. Hij is zich bezig met klokken in de meest ruime zin van het woord. Dus we gaan eens aan Frans vragen wat er eigenlijk bijzonder duidt en wie er in één zit. Misschien wel een leuk verhaal van het een of van de ander. Ik zelf vind het altijd heel erg boeiend. Ja, het gaat erom, er moest overal op tijd zijn, beste kijkers. En waar Loeren zie kijkers daar is, daar zit je altijd op tijd en biedt het niet. Ja, Fons is er niet, jong. Waar is dit toch? Ja, daar heb je net. Kijk toch, komt er met de klok aan. Kijk. Dat is een mooie klok. Ja, die zus het gauw weer. Oei, oei, oei. Dat treffen we het, hè? Ja, dat treffen we het. In ieder geval 1 klok. 1 klok, hè? Kijk, zo. Jongens. Ja, wat is het vol van deze klok? Die is net binnen de reus. Dat is een Neuchâtel Toise, een boelklok. Een Neuchâtel. Ja, en deze klok die is van 1770, 1760. En die Wordt heel wel snel bij de tijd. Die horen snel bij de tijd, joh. 1770. Ja. Dat is ook nog een waardevolle klok, hoor. Dit is een waardevolle klok. Er hoort nog een ding bovenop met een pop-up. Wat is de waarde voor ons dan denken? Nee, dat moest niet over prijzen praten. Dat is niet even kan. Nee, dat vreugde ze niet, Fons. Oh, in de advocatuur doen we dat toch dekker. Ja, dat klopt is ze dan. Die prijzen is zo gadaags. Non, er zit Frans is best een beetje boete om, volgens mij. Nee, mensen wat dat ding woog. Ik geen idee. Dan denk ik dat dat ding vlot 34, 40 kilo woog. Ja, maar de rest is niet zo'n boete om. We zitten toch wel achter het bureau of zo, of achter de bar. Of wat? Nee, ik heb vroeger te weinig erpel gesleept. Toen ben je echt al gesleept. En zo'n klok is die nu hier voor de onderhoud of is ze kapot? De man heeft die klok teruggedraaid. Tenminste, het zet er zelf. En dan klikt dat verkeerd en dan gaat het dus echt niet meer. Vroeger, ze moesten rechtsom draaien, is het dat vooral. Ja. Want als ze dat verkeerd doen, dan spreekt zich de verderhoed of zo. Ja, dat zou kennen, maar dat is bij deze niet het geval. Hij heeft hem tegen het slaagwerk ingedraaid. Dat is niet het enige klokje wat hier ronddenkt, hè? Nee, jongen, er zat. Ik denk, hoeveel klokken zoek heb ik? Ik denk nog 70, 80 kuub. Dus, maar die heb ik niet allemaal hier liggen, dat snap ze natuurlijk wel. Is dat voor de verzameling of voor de verkoop? Dat verzamelt ze door als ze 40 jaar bezig bent en Christen wel gaat bijeen, van die klokken. Ja, dan kunnen ze er slecht afscheid van nemen als ze klokken maken. We niet, Ja, dat is altijd het probleem. Dan denk ik van ja, ik gooi het slechtste weg. Maar dat blijft toch altijd blijft dat weer liggen. Dan is dat weer. Dan ben ik denk wel ze toch wat dingen. in Frans in de kelder geweest. Want ik kelder over kubus, hè. Het zijn echt kubus, hè. Massa's. Dat zijn etterlijke duizenden. Maar misschien kijk hier, zonnig het plusjes aan, hè. Loop toen maar voorop. Ik loop voorop, hè. Smaalste voorop. En de zus die had er nog wel wat klusjes aan, hè. Ja. En hele leuke ook weer, hè. Aparte met zo'n varken. Maar hier heb je een Mickey Mouse klok. Wat is dat voor iets bijzonders, Frans? Nou, daar zit ook een hele mechaniek in. De Mickey Mouse zet de hoed neer en druk. En dan wordt dat appeltje. Kun je het eens laten zien? Nee, want dat gaat op stroom. De hoed gaat naar beneden en dan moet er een dobbelsteen naar boven komen. En dat soort mechanieken, ja, als dat niet werkt, komen ze er ook hier met. Dus dat werkt niet, dus dat moeten we nog maken. Is dat een apart atelier daar? Dit is een speciaal atelier voor klokken. Dus daar hebben we een grote draaibank, grote freesbank. En dat is allemaal het grover werk. En hier hebben we een atelier speciaal voor horloges en klein werk. Wat is nu de meest bijzondere klok wat ze hier hebben in dat ganse ding? Op dit moment, ja, er zijn veel bijzondere klokken. Kijk in. Wat zit er zien? Dit in een glazen ding staan, maar wat is hier nu bijzonder aan deze? Het heel bijzonder van deze klok, die is van 1740, 1750. Dus dat is al dik 250 jaar oud.
En die klok is echt nog in die beginperiode gemaakt. Je ziet ook dat ze de opwindgaten nog niet op recht houden zitten. Dat kosten ze nog gewoon niet. En dat is in feite... Dat zijn dingen waar die sleutel in. Voor de sleutel moeten ze op moest draaien. Ja. En dat zijn ze gaan maken wie ze land gingen ontdekken, dat ze naar China gingen en dat soort dingen. En dan zie je ook dat ze allemaal dingen hoe dat die gebruiken. Nou, de Chinezen met een mutsje, obelisken, noem maar op, als ze in Egypte komen of karyatide als ze in Griekenland komen en dat soort dingen. En nou, dit is al in de tijd dat ze klokken gebruiken als versiering. En voor de tijd wordt een klok, dat wordt noodzaak. En hier in Nederland, dat Christian Huygens bezig wordt met het toepassen van de slinger als regelend orgaan. De uitvinder van de slinger. Ja, dat wordt er men toegeschreven, maar het is eigenlijk Da Vinci. Da Vinci heeft hem al getekend, maar Huygens heeft patent gekregen. Een slingerklok. En het slinger aan de klok. Wanneer zijn ze eigenlijk begonnen met tijd überhaupt? Want ik heb nog nooit in een oorwoud een aap met een klok gezien. Nou, maar ze hebben wel tijd. Als ze bijvoorbeeld Indianen houden, die houden de volle maan dan en over zoveel nachten verder en dat. Op die manier houden ze tijd. En de Chinezen, die houden al 600 voor Christus, houden die een jaartelling van 364 dagen en een kwart dag. En Zo secuur. zo secuur. En wie hebben ze dat gemeten dan? Heel simpel. Die stoken een stek in de grond en die keken wat neer op de langste schaduw wordt, dat wordt de kortste dag. En wie de schaduw het kortste wordt, dan kregen ze de langste dag. Hebben ze gewoon gekeken, eerder dag gekeken totdat ze... Zonnewiesertje. Die zijn die voor de deur op zondag. Ja, precies. Dat is heel simpel. De verkeerspool, die bepaalt in de zomer als de zon schijnt, kunnen ze nog gewoon zien wie laat het is. Simpeler hoeft het niet. Hè. Dat lukt ook altijd goed. Dat is, Wanneer zijn de mensen begonnen met het maken van dit soort klokken? Want ik ben wel eens in een Romeins museum geweest, daar heb ik ook geen klok gezien, niet echt. pas op. Ja? En de oudst werkende klok op dit moment is in Italië en dan hebben ze het over 1264. De Engelsen vinden natuurlijk dat ze de oudst werkende klok hebben, dat is een Canterbury. Maar die is van 1284, dus er zit 20 jaar in, maar dat weten ze zelf niet. Ja. Dat is altijd, die dingen werden tegelijkertijd uitgevoerd. Als de boekdrukkunst of we hebben samen de telefoon uitgevonden, Tom, toch ooit? Ja, als je tegen bel, ja. Dan, Uitgevonden, ongeveer in hetzelfde tijdsbestek. Ja. Maar dat ze bezig waren met klokken komt gewoon voort uit het feit dat Nederland vooral een zeevarend volk wordt. En dat het heel belangrijk wordt, de tijd op zee. De breedtegraad kosten ze goed bepalen. De lengtegraad kosten ze niet bepalen. Daar hebben ze de tijd voor nodig. Breedtegraad is Dus, de ziekenhuis van de wereldbol. Zo. En de lengtegraad is van de Van noord. noord naar zuid. Ja. En de Zuus ook, dat zeerovers altijd met zijn lepke afgebeeld staan. En dat komt voort uit het feit dat die een Jacobstaf houden. En de Jacobstaf, dat wordt een stek, dat is een midscheep zaten met een gaard in. En als de zon daar doorheen scheen, dan wordt het 12 uur. Maar dan verbranden ze het oog met. En daarvoor houden ze het lepke. Niet omdat ze het doodgestoken houden. Als ze het oog al verbrand of... Door dat iedere dag te doen, verbranden ze het oog. Snap je? en daarom zit een lepje ervoor voor. Ik heb maar één... Ja, natuurlijk. Heb zich zo'n zeeklok hier? Jazeker, maar dat is later. Dat is een scheepschronometer. Scheepschronometer. Dat is zo gemaakt dat er altijd plat blijft hangen. Dus dat er geen positieverschillen krijgt. Degene die dat uitgevonden heeft, en zeker meneer Harrison, in 1500 zoveel, werd in Engeland door de Engelse koopvaardij een prijsvraag uitgeschreven. En omgerekend kreeg degene die een klok kost maken die minder dan 3 minuten per week afweek, en de prijs van omgerekend 6 miljoen. Euro's. En de man die maakte zo'n klok. En dan kwam met die klok aan die dingen. En dan kreeg ze de prijs niet, want zachten ze. Je bent maar onderwijzer, je bent autodidact, je kunt dat niet maken. Dat is gewoon geluk, dat is gewoon een toevalstreffer. Uiteindelijk heeft er een stuk of 5 gemaakt, en de scheepschronometer nummer 5. De houden op een zeereis van Londen naar Jamaica en terug een afwijking van 100 seconden. Dus dat was ruim binnen die 3 minuten. Maar toen heeft dat nog even geduurd met tussenkomst van de koning. Dat ze een prijsvraag kregen. En lang heeft er niet geleefd onderhoud, dus heeft er weinig. Het is een plezier van gehad. Ja, en Hij verpand. heeft zich niet de tijd genomen voor het op te maken. Het heeft het niet gehad. Het verpante is dat tot ze met GPS-systeem begonnen. Dit systeem altijd
gebroekt is gebleven. Het is nooit veranderd. Het is wel verbeterd, maar het basisprincipe is altijd hetzelfde gebleven. En die klokken die dat man gemaakt heeft, die staan nu in Greenwich in het museum. En die werken nog allemaal. De Engelse tijd. Nee, Greenwich is het nulmeridiaan. De nulmeridiaan. Zullen we eens even gaan kijken, Frans, naar de werkplaats? Want dat is... Oei. Die staat grof geschut, Frans. Ja, dit is... Dat dik me toch niet. Dat ze dan een horloge met kunnen repareren met zo'n... Nee, dus dit is alleen voor klokken. Je kan dus in principe alles wat met klokken te maken heeft maken. Tandwielen, assen, breien, frezen, graveren. Dan maak je allemaal zelf tandwieletjes en zo. Als dat nodig is wel. Pas na 1915 maakten ze zo klokken en horloges dat onderdelen onderling uitwisselbaar worden. Voor de tijd was dat nooit. En moesten ze dus alles, als een klokkenmaker was nou een tandwiel kapot, moesten ze dat tandwiel gewoon maken. Of zo maken dat dat paste. En pas na 1915, dus dat is pas heel laat. Ik zie daar toevallig een rand klokken staan, zeg. Moet kijken. Jezus. Dat is omdat ik het leuk vind. Ja. Je bent eigenlijk met de klok begonnen. Als manneke gingen ze af en toe werken bij een juwelier. En zo ben ik erin gerold. Dat is zeg maar uit hobby eigenlijk, uit liefhebberij is dat ontzangen niet? Ja, zo ongeveer. Dat begint al aan dat ding. Het is ook nog eens een periode geweest dat ik het niet wilde. Maar dus het hartje van Frans, dat tikt voor de tijd. Het hartje van Frans tikt voor de tijd, ja. Ja, dus dat hij behoorlijk getikt raken. Dat is zeker. Ja, Frans, wat zeg je nou doen? Dit is een autoklokje van Jägerle Coultre. Wat we opgeknapt hebben. En er was een as in gebroken. En die as die is 3 mm lang. Die lik hier in, de kapotte as. Dan moet je even Frans laten kijken, dat ben je er ook gaan zeggen. Want de opgenomen kriegen van dit zo'n klein dingetje. Dat denk ik niet. Nee, dat is, en de draaipunten ervan... Bosje, je kunt ze niet zien met het blote oog, hè? De draaipunten ervan die zijn 600 mm dik. Dit hebben ze met de hand gemaakt? Ja, dat gaat niet anders. Nee, dit is niet te zien, man. En zit dat toch in? Dat zit hierin. Dat zit hier in die balans, die onrust, wie ze dat vaker zeggen, daar zit dat in. En dat heeft er nog een aantal vlakken over die lengte. Maar wie kent ze dit nog met de hand maken? Dat is gewoon met geduld. Moest ze dan onder een microscoop werken of zo? Microscoop en loep. En het is, het grootste probleem is dat ze vaak niet kan smeten. Jezus. Omdat ze er niet bij komt. En dat het dus gewoon heel vaak is van passen, verder werken, noem maar op. Ja, maar dat is toch jammer dat zo'n beroep uitsterft eigenlijk. Want sterft er niet uit klokkenmaker. Ja, dat is een groot probleem, maar het ligt ook een beetje aan de opleiding. Ik vind de opleiding is heel erg theoretisch geworden, er is weinig praktijk meer aan. En ze maken het voor de nieuwbakken dinges. Maken ze het eigenlijk niet spannend genoeg. En wat maakt het nu zo bijzonder? Wat maakt zo'n zaakje nu zo bijzonder? Nou, dit is bijvoorbeeld bijzonder. Als ze dit zo'n askens draaien, dan hebben ze toch wel gehad. Dat kent niet eens anders. Ik zou niet weten bij hem, maar dat is... we hebben er let's ook een gemaakt voor het Rijksmuseum. En dan denken ze toch, ja, tussen Amsterdam en Maastricht, er moet toch wel ergens gaat te vinden zijn die dat wel kan. Ja. Want ik zie nu dit kleine ding. Ik weet dat we met de broers een keer meegewerkt hebben aan een hele grote klok boven in de Servaaskerk op het Friedhof. Dat wordt met een joekel, zegt. Ja, dat zijn... Dat is eigenlijk ook een beetje ons kracht, dat we over de hele linie kunnen werken. We maken zowel grote torenwerken, we hebben die van de Lambertuskerk gemaakt. We hebben die van de kerk in Meelijk gemaakt. Van de kerk in IJsden, de klokken hebben we gemaakt. Gerestaureerd, daar hebben ze die klokken niet gemaakt. Maar dat zijn, ja, eigenlijk is het werk precies hetzelfde. Het is alleen nog het groter en het zwaarder. In de Servaaskerk, dat oerwerk, dat woog 7000 kilo om een idee te geven. Dus dat wordt allemaal met kranen en met vorkheftrucs
En zo gaat moest dat in één zetten. Ja, maar dan moet ik dat toch bijzonder steuren, dat ze nu een digitaal klokje is en een elektrische klokken, daar zit dat toch allemaal niet meer in. Ja, maar zelfs een kwartshorloge, als ze het principe eens bekijken, is dat ontzettend knap gemaakt. Wat is het idee van een kwartshorloge? Vroeger hadden ze een slinger. En als ze de slinger halverwege een keer tegen nul, hebben ze 50% afwijking in die seconde. Nou, wat deden ze nu? Als ze nu zorgen dat dat 5 keer per seconde gaat, en nul ze maar 1 tik tegen, dan hebben ze maar 20% afwijking. Bij een kwartshorloge zijn 32.000 tikken in een seconde. Als er 1 tik wegvalt, kan ze niet meer meten. Dat is het principe. En dan hebben ze daarachter een hele mechaniek gemaakt, elektronisch, wat dat getal 32.000 en nog gaat, gewoon iedere keer deelt door 2, totdat ze op 1 seconde uitkomt. En dat deed hij iedere seconde. En dat is een hele knappe techniek. Om wat ze zelf kunnen bedenken. Ja, wat ik me ga vragen is eigenlijk, wanneer zijn eigenlijk de eerste elektrische klokken gekomen? De eerste elektrische klokken die komen zo rond 1870, 1880. Dus we hebben niet batterieklokken van de tijd. Het element van Le Clanché, dus 1872. En dan komt heel snel die ontwikkeling van die klokken. Dat was 120 jaar geleden. Ja, en dus u zag dat ze al heel snel hele goede klokken maken. Maar een batterie wordt in die tijd onbetaalbaar, wordt duur. Dus is dat die klokken geen stroom verbruiken. Die verbruiken minder stroom als een kwartshorloge van tegenwoordig. Maar wat ze ook eens moet vertellen, hè? Dat is toch wel een leuk element hier. Op zaterdagmiddag, dan is hier een soort vrije inloop. Dan zitten hier mensen een glas wijn te drinken en een apenneutje of een pindaneutje. En dan is dat hartstikke gezellig. Het is mensen die dat eens een keer willen komen bekijken, die kennen dat gewoon bekijken. Op zaterdag is altijd voor mij mijn klanten. Dan wordt er niet gewerkt. Dan wordt er alleen maar je hebt reparaties afgehaald, van de klokken gekeken. Voor mij mogen de lui die gezet komen lezen, dat maakt me allemaal niet zoveel uit. Ik vind het altijd wel heel gezellig op zaterdag. Het gaat erom dat het gezellig is, aangenaam is. Maar ja, Het zit in de familie. ik wil net zeggen, het komt niet van vreemden. Ja, wat er een advocaat gezellig is, dat weet ik niet, maar in die klokken, dat ik weet niet. Maar ik heb te zien. Dat is ook gezellig advocaten, weer echt. Ja. Jazeker. Hey, trouwens nog even één ding. Dat glazen ding, Wat is dat eigenlijk, reukwater? Nee, dat is een leukste barometer. En in Nederland zeggen ze dan donderglas tegen. En wat gebeurt er zit gewoon water in met kleurstof. Als de luchtdruk hoog is, dan duwt de luchtdruk dat water naar beneden. Is de luchtdruk heel laag, dan komt dat water door de piepje omhoog en lupt het over. En dan heb je het gedonder in de glazen. En dan kunnen we ook het spreekwoord van het gedonder in de glazen. Want dan hebben ze echt donder en slecht weer, heel slecht weer. Laten we toch hopen dat zie je niet te veel gedonder in de glazen krijgt. Toch regelmatig. Ja, beste kijkers, we hebben er weer gezien. Loeren zie ik hier staan. Voor ons tikt de tijd nergens te snel. Voor ons nog over de volgende keer. Ja, gaan we zeker ergens waar ook weer tijd is, maar dat gaan we nu nog niet zeggen. Nou, dan wachten we dat maar heel even af. Tot de volgende keer. Bij Loeren zie ik hier staan.